Goedemiddag. Kunnen we nog gaat van Ooglieren? Ik weet wat ze nog nodig hebben. Nou ja, is dit deskundig vakwerk of is dit help mijn man eens klusser? Zit er zo tussenin, denk ik. Wat ga je er weren? Ja, zo gaat. Die komt dadelijk, ja, daar is ook zijn roodshoort hangen. De carnavalshoedmuts en die komt hier ook op, met verlichting op. Maar ziet geen namens de carnavalsvereniging bezig? Nee, gewoon een stadskeren. Oh, je woont hier? Ja. Ja, goed. Oké. En wat ziet je van elkaar? Dat is van een pap. Ah, kijk. Handig hè, zonder paap. Ja, nu mag ik je al zeggen. Hé, maar die verlichte prinsenmuts, waar komt die dan vandaan? Hoe komt ze eraan? Smeer het gieteren, Makkie. Oude smitten. Oude smeer het gieteren. Ja, een smitten schieteren. Goed de boon en dan maak je die. En dan worden eerst de levend schieteren die ze gaat houden. En toen langzamerhand heeft zich dat verspreid en dat is al jaren geleden uitgescheid. Maar als hobby deed hij dat wel nog, want dit is dan een neu die hij gemaakt heeft nog. Kijk. Heb je toch aardig over het hek moeten hangen om te boren, of niet? Ja, dat valt wel met. Dat valt wel met. Dus dezelfde smid, die maakt ook die dinger die ze aan de voorkant maken? Dat is compleet hè. Ja, compleet met de verlichting eraan. En hij maakt ook keersterren. Dus met de keersperiode dan kunnen ze hier zo'n ster ophangen. Hetzelfde ding, dezelfde beugel. Hebben ze die ook al? Nog niet. We hebben het even, dit is wel besteld. Ja, ik? Geweldig. Wat kost zoiets? Dan zou ik daar uit de chef moeten vragen. Dan die heeft ze besteld, ik weet het niet. Geen idee. Ziet je wel carnavalsvirus? Ja, toch wel. Hè. Ja. Ja. Dat zou ik zeggen, ja. Met de zoen te beginnen, wat doe je met de carnaval? Met de vastelovend? Ja, we beginnen met de kinderen, hè. Vrijdag. De keer zoelcarnaval. En dan heb we zaterdag dan wordt het geopend. Dan dan is er inschrijven voor een optocht. Maar dat is een dansprogramma weer, dus dat is. Ik vind dat immer als het gezelligste dag. Dan is er zondag. Dat heb je dan kinderoptocht, springmiddag. Mondag de grote optocht. En dan is het is al afgelopen. En nog niet pap de muts halen? Nog iets gebeuren, ja. Oh man, dan zien we gewoon bij. Wat even vast. En dan pak ik het schrift even iets. Een beetje spannend en niet wat te vallen. Hè. Het is stom moet. Ja, ik het hier op zijn dag. Nou, Ja, als we dit goed zijn, dan wil iedereen zo'n ding hebben. Hè? kijk. Dan wil het. Was even bij een Sigitra bij Huppeboon langs gaan of we de capaciteit had. Maar dit jaar mag ik er nog geen mee zagen. In ieder geval niet voor dit carnaval niet. Borgpennetje of een schroefje. Ja, daar gaat hij vast te zetten. Dan moet ze even. Heb je hem al getest? Ja, we kunnen niet zomaar beginnen. Nou, Och, maar het is gewoon een stopcontact. Kijk! kijk. Nou, dan moet je het ook duwstig zien. Hè. Dan ben je daar bekomen. Dat kan eraf. Is dat prima. Hé, en wat... Laat het niet. Ik giet hem Bigfoot. Oh, eerst de tie-rap halen natuurlijk. Hé, maar de woens heen met die vriendin. Ja. Klopt. Beste van meer. Ik ben van mij, ja. Ja. En wie lang moet het geen nou? Ja, of 10 denk ik. Toch Al 10, toch al. Dat was in een tijd dat ze nog als, zullen we maar zeggen, starter een huisgekoes kregen. Toen koesten het nog halen, ja. Ja. Hé, en vader, wat doet jij zo aan de vastelovend? Ik gewoon alleen maar.
En ik doe me gedaan en dan gewoon ik en dan amuseer voor ons en dat is het. Ik zit niet bij een carnavalsvereniging of zo, we gaan gewoon met de familie, met mijn broers en zusters, meestal en door de aanhang van enzovoort. Dus met directe familie, trek voor het hoed en dan, ja, dan terug naar de rest van het dorp. Het dorp is een zoekling dat iedereen kent, zo gaat. En dat maakt het gezellig. Doen ze hier met halfvasten ook iets? Nee, hoofdvasten niet. Oh. Ja, de jeugd gaat dan in optochten met zo hier of daar, hè? Misschien nog, maar voor de rest niks. Hier in het dorp is niks. Hier is wel de week nog carnaval, is vonkvakkelen. Dat is... Wacht, ik ben altijd benieuwd naar Limburgse tradities. Ja. Vertel, nog één keer, wie hoort dat? De vonkvakkelen, voor de Vonkvakkelen. jongens en voor de meisjes is het ronde ringeltjes. Maar dat is genoemd naar het begin van het liedje wat ze zingen, hoes en hoes. En dan kunnen de kinderen sloep ophalen. En dan kunnen ze, omdat de eerste dag van de eerste zondag van de vast is, en dan kunnen ze dan nog, ene keer kunnen ze nog eens sloep ophalen, zodat ze zich het 's avonds samen met chocomel en lekker sloep en gaat spulkjes en zo gaat, dan hebben ze nog een gezellige dag. Wat leuk, daar moet je een beetje aan Sint-Omer te denken. Ook langs de deur gewoon zingen. Ja, zo gaat het. Snoep ophalen. Ja, zo zit mijn kinderen vergeleken, maar Sint-Meerten zie je hier niet. Als je alleen met Sint-Meerten gaat, dan zijn het lui die niet van meer zijn, want hiermee is het niet gebruikelijk. Ja. Maar doen ze dat, ik ben de naam alweer vergeten. Vonkvakkelen. Vonkvakkelen. Ja, vonkvakkelen. Ja. Weet je wie het liedje hier? Oh ja, dat heb ik van jongs af aan gezongen. Hè. Vonkvakkelen, zo minnige vonk, zo minnige vakkelen. Gevers gaat en lodders gewoon. De hemelse poort zal vurig opstoen. Hier woont een rieke, hier die ons gaat geven zal. Wij zal ons gaat geven, lang zal er leven. 100 jaar na deze tijd zal er riek en zal ik zien. En dan krijgen ze het. Zeggen ze aan met de kinderen die aan de deur komen. En is dat typisch iets van van meer? Nee, niet van meer alleen. Het is hier wel in de buurt. In de bannen doen ze het ook zo. Misschien zal het liedje gaan anders hier in Noorbegoog, dat weet ik ook. Maar ik weet niet of ze dat op andere plaatsen ook nog doen. Maar het is wel in ieder geval van hier in de buurt. Ja. Leuk. Ja. En waar komt die naam vonkvakkelen vandaan? Ja, de vonkvakkelen, dat is eigenlijk gekomen omdat ze na de carnaval, dan dongen ze eigenlijk de kerstboom en alle rotzooi dongen ze verbranden. En het snoei hoort en zo gaat, want dan is ondertussen gesnoeid. En dat wordt verbrand en dan zegt ze wie minder vonk, dus wie meer vonken, wie meer appelen is de kris. Wie minder vonk, wie minder appelen. Dat is eigenlijk het gezegde. Dus dat is eigenlijk een voorbereiding eigenlijk in de hoop dat er flinke oogst aan de appelen is. Want dat wordt allemaal boerenlui en de appelenoogst wordt heel belangrijk. Heb je enig idee wie oud dat die traditie is? Nee, ouder zich, dat weet ik zeker. Maar nee, daar heb ik geen idee van wie die is dat is. Maar ik weet dat mijn ouders, of mijn pap dan, die zongen dat ook al. Oké. Ja. En je kunt ook nog herinneren dat je als Menke ook langs de deur ging? Ja zeker. Koude hand, bevroren en het 's avonds om 6 uur gingen we dan naar de mes. Het 's avonds gewoon mes. Dan wordt dat duister, allemaal met een beker met, eigen beker met de naam onder met een plaster geschreven. En dan gingen we ergens bij de lui in het huis. Wordt dan chocomel gemaakt en dan wordt feest gevierd. En dan, ja, zo is het 's avonds en dan worden het een paar uurtjes. Ik weet ook niet op wie laat, maar voor ons wordt het heel laat, maar ik denk dat het niet zo gek laat is. Nou ja, nou weet ik nog vroeger met Sint-Omerten, dan gingen we langs de deur en dan noemen we Wieriksputje mee. Dat was zo'n soepblik met ijzerdraad eraan. En dan deed ze een doek ermee en dan maakten ze een veurtje in dat soepblik en dan kon ze dan zo mee draaien. En dan kwam er een nieuw kwalm af, dat vonden we geweldig natuurlijk. Ja. Maar bij het snoep ophalen, bij vonkvakkelen, daar komt geen vuur aan te pas. Nee, die horen gewoon op en dat wordt dan verdeeld onder de kinderen allemaal. Ja. Wij hadden dan altijd, als we door de buurt gingen om snoep op te halen, wij wisten zo van, door kreeg ze alleen maar mandarijntjes. En ja, gezond grij wil ze dan nu natuurlijk als kind niet hebben. Hè? Ja. Dus had je vroeger ook favoriete adresjes waarvan je wist van die... Ja, dat wist wel. Bij sommige boerderijen koos je het meer als op een andere plaats. Maar het wordt wel altijd sloek.
de dingen, voor de cacao te maken, hè, de chocomel, of ja, chocomel wordt het niet, maar cacao wordt gemaakt. Daar gingen ze ook bij de boeren, met de dag van tevoren gingen ze dan bij de boeren langs voor melk op te halen. En daar wordt suiker gehaald en cacao. En zo hier en daar kregen ze ook geld. En van dat geld wordt op zondagmorgen nog altijd, op zondag wordt dan in de winkel, in de wordt dan sloeken gehaald wat nog en dingen voor spulletjes te doen en zo allemaal. Geweldig. Toen waren de winkelen nog op, toen houden nog winkelen en die waren nog open op zondag, speciaal. Ja, dat ging allemaal zo, ja. En dat is natuurlijk de lekkerste Birmer chocomel die je ooit gehad hebt. Die denk ik wel, ja. Ja. Ik kan het me niet meer herinneren, maar dat zal zeker wel. Ongetwijfeld.